De politie kan in de toekomst misschien wel verdachten herkennen door gebruik te maken van een speciale bril. Die bril is ook geschikt om extra informatie te laten zien aan onderzoekers op een plaats delict. Wetenschappers van de TU Delft willen 2 jaar lang onderzoek gaan doen naar wat er allemaal mogelijk is. Ze werken samen met onder meer brandweer en politie. Het belangrijkste kunstje dat de bril kan, is dingen toevoegen aan de realiteit. Dit A4'tje is een herkenningspunt. De bril bedenkt er een bloedvlek bij. Handig voor onderzoek op een plaats delict die al is schoongemaakt. Als je met de bril op de plaats delict terechtkomt, dan zou je de sporen, zoals ze tijdens de misdrijf geweest zijn, terug kunnen zien. 2 minicamera's en een hoop chips. Ook de brandweer kan er veel aan hebben. Dus je zou bijvoorbeeld vluchtwegen kunnen zien in de bril. Of je zou informatie kunnen krijgen of er gevaarlijke stoffen in de buurt zijn. Nou heeft die bril ook gezichtsherkenning en ik ben natuurlijk erg benieuwd wat er over mij in de computer staat. Een geintje natuurlijk, maar de politie kan er straks echt wel wat mee. Als je gezichten kunt herkennen, dan zou je bijvoorbeeld als je als politieagent in de wijk staat of op een plaats, zou je iemand kunnen markeren. En door gezichtsherkenning kan deze informatie dan ook aan andere agenten die in de buurt zijn overdragen worden, zodat zij ook de informatie die jij ontdekt hebt kunnen delen. Agenten hoeven trouw. Als niet bang te zijn dat ze straks op straat worden uitgelachen. Nu lijkt het nog een ding uit Star Wars, maar uiteindelijk moet hij er gaan uitzien als een gewone bril.